Goeie. Mooi van jou wil even aanhouden. Maar wel, kijk even bijkomen. Wat voor bijzonder apparaat is dit? Dit is een Elliptigo. Een Elliptigo. Dat is een kruising tussen een fiets, crosstrainer, hutrennen. Van alles een beetje. Dus dat is hem. En jou bent even aan het oefenen? Nou, ik kom nu vanuit Heerenveen via Balk. Ik ben naar Burgumtag. Dus ik pak even 4 roekers mee. En doe je dat puur als training? Of? Puur training. Puur, ja, voor de lol natuurlijk, maar puur de sport. Ja, dus dat is hutrennen, ken ik net. Fietsen, nou ja, dat vind ik net zo vol om. Dit zit de krek even tussenin. En hoe is dit zo op jouw paard komen? Ja, ik vind kennis die hier erin. En toen mijn vrouw er ook in had, maar die had hem nooit gebruikt. Nou, toen dacht ik, maak ik maar. En dat is nou 4 wiel in. En ik rijd nu zo'n 10.000 per jaar. En ken je jou omschrijven voor de mensen thuis die dit niet kennen, hoe voelt het? Hoe is dit? Zeer. Maar als het gewoon zijn, als een meisje in de sportscholen komen, die staan wel op een crosstrainer. Nou ja, dat is het eigenlijk. Alleen dan niet het mooie waarboeten. Dus het meest mooi waar, nou ja, soms. Maar jou hebben eigenlijk dus de perfecte workout voor jezelf. Ik vind het perfect. Ik ben er helemaal verslaafd aan. Ik ken eigenlijk net een week zonder. En waar zit hem dat in? Wat is hem dat? Ja, ik heb het lezen. Een soort verslaving, hè? Dat is gewoon een sportverslaving. Als ik dan aan thuis ben, dan zoek ik alweer naar het waar vermoord. Ik denk, oh man, ik word een tier, nou dan kijk ik wel een blokje van. Dus dat is gewoon een verslaving die erin zit. Dat wordt het voor even dat het zo 4 is, maar als het één keer 4 is, dan is het klaar. En hoeveel kilometer lezen jou nou het al? Ik denk dat ik een dikke 90. Ik maak nog een Burgumtag, dat is nog een kilometer 15. Dus jou bent topfit? Ik woon het op Skeppen, maar eigenlijk wel ja. Ja. Goeie workout nog even, Tawenske. Bedankt.